De tijdreis van Zieltskippen is van de morgen van start going hier in Haas. Van Haas naar Skilge en morgen van Skilge naar Haas. En de riet wien bij. Dat hielden ze van de morgen eerst net. Maar dat zou oors worden. Joen en vannacht. Joen eerst betiden Rijn. Soms maar een buiig karakter. En dan gaan we oer starig gewoon op een droeg waartype. Vooral letter vannacht is het hier en dal droeg. De temperaturen binnen heeks aan albe 12 graden. En dan de wind. Jawel, die helft van de medialoon. En die zal Joen en vannacht krachtig worden, kreeg van 6 van het watergebied, uit west draaiend noordwest. En dan mogen we ik nog wien voor de zielers, maar eerst hebben we nog het waartype. We hebben een waartype met bewolking, met zinnen, heel goed en buiken, daar bloedt het dan niet bij, dus meestentijds aardig droeg waar. Maar ik een koel waartype, met zo'n 14, 15 graden. En de wind die is sterk uit het noordwesten mooi komend en die is matig en krachtig. De krachtige wind natuurlijk weer in het kustenwaardgebied. En dus kom ik wel met een waarschuwing voor de watersporters. Hield van vannacht en morgen die krachtige wind die bij vlagen misschien soms nog wel even wat sterker wijzen kan. Ja, en dan op naar het weekend. Dus het fruitsjoch. Sneeuwen, sneeuwen en manje. Het zijn 3 dagen, maar denk ik toch wel droeg of meestentijds droeg waar. Nou, voor het grootste pad droeg waar. De zinnen komt er aardig bij, maar de temperaturen blijven achter bij wat gewoon is voor deze tijd van het jaar. Op sneeuwen zijn 14, 15 graden. Op sneeuwen zijn 15, misschien op manje zijn 15 of 16 graden. Maar dat blijft achter. Gewoon bij soort zijn 18 of 19 graden wijzen matten. Takmieke rint de temperatuur op, het wordt warmer. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.